ik heb nooit wat druk. Ja, dat moeten we even uitleggen. We hebben toen toch via de... Hi. Dag Piet. Ja, Bas. via de ring. Via de deurbel hebben we toen stond te communiceren. Word je toen in een dag fietsen of zo? Ja, dat waren we het zuiden. Kijk, Ja. en je ziet toch Timmermans, of Ja. niet? Ja. En toen hong er volgens mij een andere poster. Ja, Want het was wel links. politiek Ja, georiënteerd. een beetje. Je ziet toch geen familie van? Nee. Van de Timmermans? Nee, onze Frans, nee. En ik... Nog niet. Nog niet. Ja, dat wist maar nooit. Hè. Oké. En toen zien we toen aangeslagen op De roeiers. de roeiers. Heb je dat zelf bedacht? Nee. We zogen ze ergens in Vloderop. En er heel lang langs gefietst. Ook in een stuk? Ja, geurt? ook in een stuk uit. En op een gegeven moment hadden we zoveel verboed dat ik eigenlijk het toeswit moest maken om alles een beetje weg te moefelen. En toen zei mijn vrouw, dan moeten we wel gaat aan de gevel hebben. Oké. En we hebben jaren een levensgrote koe op het dak staan. Aan die kant. Dus die lui, we wonen hier, ja, waar die groene koe op het dak staat. Maar die was kapot, die staat half achterom, die kind ze nog zien dadelijk. Ja, dan moeten we wel weer gat hebben. Hè. Want opa's en oma's komen met die kindjes en dan zeggen ze, jong, die koe is weg. Zit niet die koe weer op het dak? Dat we nooit eerder hier aan zien gekomen dan, toen die koe er nog stond. Ja, die had er jaren gestangen. En hoe lang is die weg dan nou? Een jaar of 2 jaar. Oké. Ja, maar ging ze door de put. Was ze helemaal Oh. kapot. En die is ooit gekomen door Max Verstappen. Toen heb ik dus Oh. een wit-zwarte bontje koe gekocht. Ja? Die heb ik 7 keer moeten verven voordat die oranje waren, voordat Ja. dat dek daar. En dan zetten we die op de aanhanger. Eerst noemen ze met naar het voetballen. Ja, en toen Max. Toen heb ik onze 33 op kunnen plekken. Maar ja, toen kwam corona. Toen hadden ze gezegd, nu hebben we andere dingen nodig. De kleur van de hoop. Toen hebben ze groen geverfd. Ah. En toen heeft ze jaren dat is groen gestangen. Ja, toets. Ik zei, nee, maar zo is ze achter een beetje. Ja. Zit je altijd zo'n uitbundig type geweest? Nee. Heel rustig. Ik heb alleen een wereldberoemde vrouw. Serieus? Ja, kom maar kijken. Oké. Ja, Eremund, ja, wereldberoemd. En Romein wereldberoemd. O jee. Kom ik dan af als ik ze niet herken of herken ik ze zeker? Kom. Ik zeg, ik heb een wereldberoemde vrouw. Ik wil niet. Hoi. Och, nou zie ik het. Och Johan, nee, kon niet. Hoi. Hoi. Wereldberoemde Romein. Nee, dat gaan we niet doen. Gewoon, ik gewoon niet en het is hier heel erg leuk. Nou, Oké. dat is een Paralympics met Maar weer- geworden. En dat is, Daalduurs en zo dan allemaal. Sam, kom schieten? Bo, Oh. kom maar. Hallo. Nee, ik niet. Dat doet niets. Ja, dat is Hij moet even winnen, maar... Nee, ze kwamen even koffie drinken. Ja. Maar de bagatelliseer staat wel zo van. Ja, wat medailles gewonnen. Ja, klopt. Daar ben ik ook trots op. Hij heeft me ook wel gemaakt wie ik ben. Ja, Ja. daar hoeft ze zich toch niet voor te verschuilen. Nee, maar ik ben ook immers wat... ja, dan moest dat ook op zielige kind even zetten. Dus misschien- Of er zit zich ergens Nee, aan. ja, ik kom wel even op het puntje. Ja. Ik bagatelliseer dat niet. Dat heeft me heel veel gebracht en het is oké zo. Ja. Ik vind het niet zo heel belangrijk. Ja, dat is Ze zo. vinden dat een beetje normaal als ze doen. Nog duis met de multisubs, of de duis met de multisubs, en die een beetje uitbuit zo. Nou ja, ik snap het wel. Want er wordt ook, als ik heel eerlijk ben, er wordt ook altijd tegen mij gedaan, omdat ik toevallig met mijn kop op televisie kom, dat is iets heel bijzonders. Terwijl voor mij, ja, het is voor mij gewoon een vak. Ik snap het wel. Is 10 talent en dan Ja. ontwikkelt ze Ja. op dat broek zelf. Ja, maar ik snap wel dat ze het niet altijd van de daken wil ze schreeuwen. En dat het... Ja, en het is ook heel lang geleden al. En ik, het was een geweldige tijd, had ik ook niet willen missen. En wat ik al zeg, het heeft me ook echt heel veel gebracht. Ja, daardoor ontwikkelt ze ook misschien wel op een andere manier zelfvertrouwen. Vooral doordat ooit de Roosel op in paard kwam. En ineens je best ergens heel goed in. Ja. Ja, dat is heel fijn. Dat Ja. helpt wel, ook bij dat proces. Ja. Alleen, ja, het leven gaat gewoon door. En het leven is een feestje en weer hangen de slingers uit. Trok je altijd samen op, ook in de Inti al? Nee. Nee?
Ja, later wel. Op het laatst van Ja, de de rolstoel is volgend jaar jubileum, 50 jaar. Dus Ja, dus maar en we hebben ons leren kennen toen de rolstoel al op mijn paard was gekomen. Oké. Ja. En want jij wordt toen samen toen we via de deurbel met Ja, kom we eens- zijn al heel lang samen. Hè. Dus toen zitten we samen op het terras. Ik heb een fiets, een handbike. handbike, Ja. koppelfiets. Ja, we zijn heel actief samen. En ook alleen. Ik zwem heel veel. Dus je bent nog altijd Ja. sportief. Ja. Ja. Als bedrijf verkocht en dan begint het weer een nieuw bedrijf. Dus ja, dat hebben ze zo. Hè. Ja, wat ben je begonnen dan? Ik heb nu een heel leuk centrum voor inspiratie, bewustwording en groei. En eigenlijk is de bedoeling dat mensen die in mijn centrum komen, dat kunnen yoga, meditatie, wat hebben we nog meer? Massage, er is gewoon heel veel te doen. Ja. En als mensen naar buiten gaan en ze hebben echt een uurtje zo van, oh lekker, dat uurtje wel voor mij. Ik heb het wel alles doen, maar Dat vind ik heel belangrijk. Oké. Dat is ook echt de bedoeling van het centrum. Ja. Stopt ze er nog iets van ervaringsdeskundigheid in? Ja, ik heb ooit wel, ik ben veel zijn begonnen met een assurantiekantoor. Dat is dus mijn eigenlijk vak. En later, toen we dat verkocht hebben, had ik gezegd, ja, ik ben jong en ik hou van uitdagingen, ik wil het nooit. En toen heeft Peter, mijn man, een geweldig centrum helemaal verboed. Ja, en dat is wel mijn passie nu. En het voordeel is ook, mensen die er werken hebben allemaal een eigen sleutel. Maar alle trainingen die ik zelf heb gedaan, zelfbewustzijn en om wie voel ik me en waarom voel ik me zo, ja, dat komt er ook allemaal in terug. Ja. Die mensen trekken ze dan ook op enig moment wel aan. Zo werkt het wel. We zien aangeslagen op de roeiertjes Ja, in de dat, geurt. Zo ongelooflijk leuk. Ja. En dan, ik vroeg bijna aan hem, hij had je ons niet eerder verwacht. In verband met maar die hebben we dus schijnbaar altijd gemist. die koe, Want ja. er is nog een jaar of 2 Ja. weg, zei Peter. Ja. En we zien al wel 10 jaar onderweg, dus we hebben eigenlijk gewoon Nou, werd ze de roeiers. 8 jaar zitten slopen in de naam. Ja, wat doet je dan? Nou, dat was heel verpand. Iemand van Amsterdam had een projectje in Remeun. Op een gegeven moment 12 zo'n kannen, waar woon jij? Ik zeg, ik woon op Mond, maar die koe staat. Oh, dat weet ik. Dat is heel apart, hè. Ja, de Maar gaat ze roeiers eigenlijk meer waren over, ook, maar ze luiigheid. Die sting je in de tuin, ik vond er niks aan. Toen zit hij op het dak, toen zijn we er vanaf. Ja, dat is gebleven. Noemen ze die op mij nog Grand Prix en zo? Nee, dat Dat niet. dat een beetje met de Max Verstappen dingetje. Ja, ik had er 33, want die het is niet hoes nummer 33. Er waren nog heel veel lui die niet echt dat schakelden. Zo. En in de tijd waren ze oranje. Ja, toen was het oranje. Toen gingen ze wel met, als er voetbalwedstrijden waren op de Bij ons zelf al te noemen ze wel. als we ergens voetballen gingen Ja. kijken. En als ze verloren, hoeven ze platte planning en dan hoeft er niks mee te maken. Ja, hij is zoals, de kleine man. De kleine is dus een semi-kleinzoon en die luidt zich niet echt zeer nu. Maar dat is ook oké. Wat is die? Ja, dat is van mijn petkind, het zoontje. Dat is Als semi-kleinzoon. semi-kleinzoon. Ja. Geweldig. Maar die roeiers, als je die goed bekijkt, zijn er 11. De laatste was eigenlijk een beetje mislukt. Dus dat keek naar de verkeerde kant. Dus zeg ik tegen de kunstenaar, draai hem om. Dat roeit tegen de struim in. Dus de laatste, dat roeit tegen de struim Dat in. is hè. de dwarsligger. Dus dat is altijd de dwarsligger. Ja. Dat is gewoon wel leuk. Soms ook best lekker om eens een keer tegen de stroom in te Ja, roeien. tuurlijk. Ja, ja. Ja, hoort erbij. Bereikt ze dat ook meer dan met de massa met. Hè. Ja. Wanneer is ik voor de laatste keer tegen de stroom ingeroeid? Bijna altijd. Ze vroeger altijd zo eigenwijs, toe te doen, erop volg maar. Oké. Heb ik toch ergens gebracht? In ieder geval op deze mooie plek? Ja, in elk geval niet zo snel opgeven. Ja. Dus, En eigen wies is ook wies. Dat is soms wel lastig. nou ja. Nee. Maar Wanneer leuk, is wel ik leuk. voor het laatst tegen de stroom ingegroeid? Geen idee. Weeg zo niet. Hij is eigenwijzer als die? Nou, ik denk, nee, ik ben niet eigenwiezer. Nee, dat is Peter. Alleen hij is gewoon, Eigenwijs standvast. nou hij is heel standvastig, nee, maar hij ziet ook heel vlot wat kan en wat niet kan. En daarin is het soms, vind ik dat lastig. Want dan denk ik, oh, daar gaan we weer. En uiteindelijk is het heel druk. Ik wil niet zeggen binnen altijd dat het wel klopt wat er ziet. Of hij ziet ook altijd heel veel oplossingen voor mij, wat het mij makkelijker maakt en hoes. En ja, dat is wel heel super chic.
Dus we hebben een zo'n chic aangepast huis ook. En ja, als ik hoef maar het te zeggen, dan heeft er al bijna klaar in gedachten. Dat is wel heel bijzonder. Heeft hij in de bouw gezeten? Nee, ja, hobby. Hobby? Oké. En dat ik zei van bedrijf beëindigd, weer nee bedrijf Ja. begonnen. Ik heb duizend dingen gedaan, alles een beetje. Ik vind alles leuk, dat wel. Heel lang in het leger gezeten, bij Defensie gewerkt. En we hebben een bedrijf gehad als randkantoor, dus dat is ook. En de rest vind ik eigenlijk alles leuk. Hè. En heel Verboeren, handig. Je boeren hoeft maar en, het te zien en kan het maken. Dus allemaal. Oh, zonne is dat. een werkplaats waar enige timmerman of veilig veel handyman jaloers op zou zijn. Dus die heeft er hier binnen. En dit grootste project waar toen we erachter kwamen dat ze ook met een rolstoel met een camper op hadden. ja. Toen zijn we de camper gaan verboeren, dan steek je tegenover. Net teruggehaald van APK. Dat is wel een uitdaging. Omdat de kinderen Ja. bewegen en kon kinderen ook rijden. Ja. En omdat